Het water in de Maas staat in de toekomst door klimaatverandering vaker erg hoog. Daarom moeten voor 2050 alle dijken aan de nieuwe normen voldoen. De Brabantse kant van de dijk Kuik-Ravenstein is een van de eerste dijken die aangepakt wordt. Want het laatste dat we willen is dat het water onze tuin, of erger, ons huis of bedrijf inloopt. Dat is het hoogwater in 1993. Rinus woont in Graven en kijkt vanuit zijn huis op de Maas. Hij heeft de extremen van 1993 en 1995 van dichtbij meegemaakt. Dit is het huisje waar ik woon. Het hoogwater is op een gegeven moment niet meer bestuurbaar. En dan moeten alle zeilen bijgezet worden om het water ingedampt te houden. Ja. Die dijken moeten veilig blijven. Ja. Ja, absoluut. Huizen en bedrijven die binnen dijk staan, zijn veilig zolang de dijken hun werk doen. Waterschap A en Maas gaat daar binnen dit project voor zorgen. We doen dit samen met de gemeente langs het traject, de provincie Noord-Brabant en het Rijk. Maar krijgen bewoners en andere belanghebbenden dan nog wel de mogelijkheid om iets te vragen, te zeggen of ideeën in te brengen? Jazeker, we gaan de komende tijd inloopmiddagen en informatieavonden organiseren waarin mensen hun ideeën kwijt kunnen en vragen kunnen stellen. Ook gaan we meer informatie op de website zetten en kunnen ze altijd met mij bellen of met mijn collega's als ze vragen hebben. Iedereen snapt een realiteit dat we veilig willen zijn. Tom is inwoner van het gebied en lid van een dorpsraad. Waarom denkt hij dat het belangrijk is dat mensen uit dit gebied zich goed laten informeren? Ik vind dat een heel goed idee om iedereen op tijd in te lichten. Heel veel mensen horen wel eens wat. Maar op het moment dat het daadwerkelijk eraan gaat komen, dan wil men toch wel graag vanaf het begin geïnformeerd worden van wat gaat dit nu voor ons, mij en mijn omgeving betekenen. Het is prettig om goed geïnformeerd te worden en fijn dat er ruimte is om mee te praten. Maar staat er niet al lang vast wat er moet gebeuren? En moet er niet direct iets aan de dijk gedaan worden? Nou, het is nu niet dringend. De mensen wonen nu veilig achter de dijk. Maar voor de toekomst is het zeker noodzakelijk met alle klimaatontwikkelingen om iets aan de dijk te gaan doen. We zijn nog aan het verkennen wat de problematiek is, maar zeer waarschijnlijk moet de dijk verhoogd worden en ook verbreed versterkt worden. En we kijken of er nog meekoppelkansen zijn wat we nog op of langs de dijk voor de omgeving kunnen betekenen. Denk bij meekoppelkansen aan recreatie, zoals wandelen en fietsen in het gebied, maar ook aan verkeersveiligheid. Vandaar dat we intensief contact hebben met bewoners en andere betrokkenen om goede ideeën op te halen. Waterschap A en Maas werkt alles uit tot een plan dat eind 2022 klaar is. Naar verwachting kan dan in 2025 de schop in de grond. Wilt u meer weten of heeft u ideeën? Ga naar anmaas.nl/kuikravenstein.